Goedenavond en mooi dat u kijkt naar Zeeland de Week. We beginnen met misschien wel het belangrijkste verhaal van deze week. De dood van de 15-jarige Tim uit Middelburg. Vorig weekend raakte hij zwaar gewond bij een steekpartij. Woensdag overleed hij in het ziekenhuis. Meteen die avond was er al een stille tocht waarbij 50, voornamelijk jongeren, vanaf de binnenstad van Middelburg naar de plek in de wijk Douwendalen liepen waar het slachtoffer werd neergestoken. Het incident heeft heel wat losgemaakt in Middelburg, maar ook daarbuiten. Op social media regent het steunbetuigingen en ook hier achter mij worden bloemen neergelegd, knuffels en worden er kaarsjes aangestoken. Wat vinden jullie ervan? Want er liggen nu heel veel bloemen, worden kaarsjes aangestoken. Ja. Jullie komen hier ook even kijken. Wat vind je daarvan? Ik van binnen, ik wil niet het uiten van het doet me wat, maar van binnen is het wel een beetje trillen. Gewoon dat gevoel, want het is wel, ik ben een paar maanden geleden nog met hem geweest. Ik ging zijn sokken uit het raam gooien, ballonnetjes en zo uit het raam gooien. Dus dat is wel schrikken dat je opeens hoort van je oude vriend is overleden. Dus dan denk je van, ja, en nu? Wat moet ik doen? Ik geloof dit eerst niet, want Tim is ook wel echt een lieve jongen geweest. En het was ook wel leuk en ik ken hem best wel lang. En we waren vroeger ook samen buiten. En ik schrok echt heel erg gewoon. En dacht ik van, ik moest wel ook huilen in de avond, van dat ik het zo erg vond ook, en ik mis hem ook nu nog steeds. In de gang hebben wij zeg maar allemaal een tafel met kaarsen en een foto van hem, lachend staan. In de zon en zo, dus dan zie je zijn lach. En voor de rest willen we met school eigenlijk, ja, we willen zijn moeder steunen vooral. Want voor haar is het natuurlijk ook echt heel moeilijk om dit te horen. Aankomende zondag om met z'n allen hier te verzamelen. Voor 2 minuten stilte te houden voor Tim. Uit eerbetoon voor de familie en al. Ja, eigenlijk een hele goeie voor iedereen die Tim moet missen. Afgelopen dingen hebben wij ook heel veel gehoord van die wordt geklapt of die wordt geklapt. Dus het is eigenlijk echt gewoon een hele chaos. Dit gaat er vandoor, die gaat dood of dat of zo. Dus het is heel lastig. En hoe heb jij dat, Lela? Voel je je dan wel veilig als je hier in Douwendalen loopt? Nou, ik wel. Want ik heb best wel veel mensen hier. Ik ben gewoon goed met mensen hier. Maar natuurlijk, ik heb ook best wel ruzie hier. Maar ik weet gewoon hoe ik me moet verdedigen. En het is gewoon, bij Tim was het een andere situatie dan dat ik denk dat bij mij zou gebeuren. Je weet dat het rondloopt van zulke soort kinderen. Ja, en aan de andere kant denk je, ja, waarom moet het gebeuren? Zoiets vreselijks. Ja, eigenlijk te gek voor woorden. Ja. De tocht begint zondag om 2 uur 's middags op de plek waar de jongen is neergestoken, op een grasveldje bij de Meanderlaan. Gaan wij verder met het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. En dat begon op maandag met de basisscholen en de middelbare scholen die weer open mochten. Volop blije gezichten op het schoolplein op deze eerste dag na de kerstvakantie. Heel blij, want anders zit ik thuis weer stom achter die laptop. Nu kan ik gewoon door met leren en alles. Thuis online onderwijs, dat werkt niet. Nee, dat werkt niet. School is gewoon veel beter. Ja, de juf legt het beter uit dan de ouders? Ja, de juffen hebben daar opleiding voor gedaan. En nu ben je hier weer met al je vriendjes. Hoe blij ben je? Super blij. En ook de leraren zijn maar wat blij dat de klassen weer vol zitten. Ja, ook heel erg blij. Het is super belangrijk om de kinderen gewoon weer hier te hebben. Dat ze met elkaar weer sociale dingen doen in de klas. En zeker ook in deze tijd met corona vinden we dat echt super belangrijk. Sinds deze week hebben we weer een kabinet. Maar hebben we er eigenlijk ook een beetje vertrouwen in? Nee, absoluut niet. Nee, kapstokjes zijn er, dat zeg ik het heel netjes.
Ik moet het eerst zien. En ze moeten de burgers erbij betrekken. En dat gebeurt bijna nooit. Ik denk dat het heel lastig is voor het nieuwe kabinet om keuzes te maken. Zeker omdat het om mensen gaat. Maar vertrouwen is een moeilijk woord. Ik heb niet het gevoel dat het nou echt de goede kant op gaat. Hè? Pensioenen verhogen, salarissen verhogen, belasting verlagen. Lijkt me een goede tip. Gewoon iedereen rijk? Nou, iedereen niet, maar de mensen die het nodig hebben wel. Heeft u misschien nog een mooie Zeeuwse tip voor het nieuwe kabinet? Wat ze een beetje kunnen gaan doen? Doe maar gewoon, dan doe je hek genoeg. En gewoon je gezonde verstand gebruiken. De hoge energieprijzen zorgen voor extra kosten bij zwembaden. En exploitanten met aflopende contracten kijken nu met een schuin oog naar de overheid. Mochten die geen compensatie bieden, dan zijn ze wellicht genoodzaakt om de entreekaartjes te verhogen in prijs. Het Omnium in Goes probeert dat te voorkomen door zelf energie op te gaan wekken. Nou ja, dit is dus een van die daken waar gewoon zo'n 150 panelen liggen om onze energie op te gaan wekken. In totaal komen er 1300 panelen te liggen voor 20 warmtepompen. In samenwerking met de gemeente heeft het zwembad de installatie kunnen realiseren. Volgens Van den Heuvel is het een uniek concept voor zwembaden. Het is een heel specifiek type warmtepompen die met CO2 werken. Dat zie je eigenlijk nog niet heel erg veel. In de industrie wordt het wel meer gebruikt. Maar in de recreatie, dus zoals in zwembaden, is het eigenlijk nog niet heel gebruikelijk. Een investering van ruim 1,5 miljoen euro die in zo'n 5 jaar tijd wordt terugverdiend. Het is alleen geen optie voor alle zwembaden. De kosten gaan vooralsnog voor de baten uit. Het is een enorme investering voor een bad als Vlissingen om met warmtepompen te gaan werken. Het energiecontract van het Vrijburgbad wordt jaarlijks afgesloten. Toen ze in januari de prijsstijging zagen, was dat behoorlijk schrikken. De nood is dusdanig hoog dat wij geconfronteerd worden met heel veel extra kosten. Die we eigenlijk als een zwembad ook niet zomaar kunnen dragen. De maandelijkse kosten voor het energieverbruik zijn met zo'n 12.000 euro gestegen. Dat bedrag moet ergens vandaan worden gehaald. Het zwembad ziet geen andere mogelijkheid dan het verhogen van de tarieven. De normale inflatie is over het algemeen de laatste jaren rondom de 2 tot 3%. En nu gaan we daar een bijna verdubbeling van maken. Ja. De aanvraag om de prijzen met meer dan 5% te laten stijgen ligt momenteel bij de gemeente. Want die moet nog goedkeuring geven. Bezoekers van het zwembad in sportcomplex Laco in Zierikzee hebben momenteel meer geluk. De eigenaar heeft nog een vast gascontract, waardoor de entreekaartjes niet duurder hoeven te worden. Al zegt dat niets over de toekomst. Wanneer we meer kosten hebben en als dat nou door energie komt of door een andere situatie, dan zal het altijd natuurlijk doorberekening in de prijzen plaats laten vinden. Dat kan bijna niet anders. Daarom richt Lavrijze zich de komende tijd, net als in Goes, op het verduurzamen van de zwembaden. We investeren in isolatie, ledverlichting, daar waar het kan in zonnepanelen. Dus al die maatregelen die zullen in de toekomst zeker ook bij ons aan de orde zijn. En in Vlissingen en Middelburg hopen ze intussen op een snel akkoord van de gemeente. Want anders... Dan gaan wij een heel zwaar jaar tegemoet natuurlijk. Want nogmaals, de 10.000, 12.000 per maand moeten we wel terugverdienen ergens. En, dat gaat niet met een leeg zwembad. Zeeland gaat in beroep tegen de bouw van een grote zogeheten ethaankraker in de haven van Antwerpen. De provincie Antwerpen zou de vergunning dan moeten intrekken voor het chemische bedrijf Ineos, die de kraker wil bouwen. Zeeland is bang dat door de kraker er te veel stikstof vrijkomt voor de Zeeuwse Natura 2000 gebieden in de buurt. Dit café-restaurant in Vlissingen-Oost is gewoon open en ja, dat is toegestaan. Wegrestaurants en truckerscafés mogen namelijk hun deuren gewoon open hebben voor beroepschauffeurs. Een chauffeur kan je niet verplichten om 24 uur in de cabine te leven. Ja, daar slapen ze, daar werken ze, daar eten ze, daar koken ze. Ja, dat is geen doen. Dat is echt geen doen. Wie denkt nu toch eens uit eten te gaan?
Helaas, want Hans Bussink heeft namelijk een streng deurbeleid, waardoor echt alleen de chauffeurs binnenkomen. Controleer even bij de deur op een chauffeurspas, op een kenteken, op een groot rijbewijs. Je filtert ze er wel uit. En helaas voor hun is het alleen meenemen. Overigens is het voor Hans zeker geen vetpot, want inkomsten van vertegenwoordigers en zakenlui loopt hij al maanden mis. De eigenaar van de truckstop hoopt dan ook dat de coronaregels snel versoepeld worden. De gemeente Capelle krijgt na de zomer eindelijk een nieuwe burgemeester. Dat is de stellige overtuiging van waarnemer Fons Naterop in zijn nieuwjaarsboodschap aan de inwoners. En daarmee moet dan na bijna 5 jaar een eind komen aan een van de langst durende burgemeestersbenoemingen van Nederland. En hoewel de nieuwe sollicitatiegesprekken nog moeten beginnen, weten de gemeente dus zeker dat het nu gaat lukken. Gewapend met een trap, mondkapjes en een coronapak gingen thuiszorgmedewerkers het Frans Narebout standbeeld in Vlissingen te lijf. Met deze actie willen ze nog een keer aandacht vragen voor de hoge werkdruk in de zorg. Frans Narebout is een mensenredder. Nou, wil ik niet zeggen dat wij mensenredders zijn, de mensen in de zorg, maar we doen wel ons best. En we hebben personeel nodig in de zorg, dus we hopen dat Frans de switch heeft gemaakt, zoals je ziet. En we hopen dat meer mensen dat gaan doen. Maar gaat deze boodschap ook Den Haag bereiken, waar ze toch echt spijkers met koppen moeten slaan over die personeelstekorten? Dat vraag ik me wel af, maar goed, dan hebben wij in ieder geval ons statement gemaakt. En we hebben best wel weer plezier. Dat is ook belangrijk. De Zeeuwse politie kampt al jaren met personele onderbezetting en dat blijft voorlopig ook zo. Pas over 2 tot 3 jaar is het Zeeuwse korps weer op volle sterkte. Dat blijkt uit gegevens die Omroep Zeeland samen met de NOS heeft opgevraagd. De onderbezetting betekent een hoge werkdruk en ook minder blauw op straat. Die operationele sterkte, die zie je dat die met name, dat daar de gaten op dit moment vallen. En dan heb ik het met name over de basisteams, dus zeg maar de blauwe teams. Bij de politie in Zeeland zouden 433 agenten in uniform moeten werken. En dat zijn er op dit moment 423. 10 te weinig dus. Bij de recherche is plek voor 66 mensen en daar komt de politie 1 rechercheur tekort. Bij de leidinggevende posities van het Zeeuwse korps bestaat geen onderbezetting. Hallo. Oorzaak voor de onderbezetting is met name de vergrijzing, waardoor veel politiemensen met pensioen gaan. Iets wat je van tevoren had kunnen zien aankomen, zou je denken. Ik kan natuurlijk niet voor de minister spreken en voor degene die daar op dat moment over gingen. Je ziet wel dat er natuurlijk prognoses worden gemaakt. En die prognoses geven nu aan dat we toch wel voor een behoorlijke klus staan om mensen te vervangen die uitstromen. Volgens de districtchef komen de kerntaken zoals 112-meldingen niet in gevaar. Maar toch kunnen de Zeeuwen iets merken van die onderbezetting. Soms moet je even wat langer wachten, bijvoorbeeld als je een aangifte wil doen. Of wil je de wijkagenten wat vaker door je wijk zien lopen. Ja, dat is op dit moment wel datgene wat de burger kan zien. Met deze tijd zie je toch steeds minder politie op de straat. En dat is heel jammer voor de mensen en vooral voor de alleenstaande. Die is een avondje uitgegaan. En die kan eigenlijk niet meer alleen over straat. Ja, ik merk daar niet zo heel veel van. Omdat ik ze eigenlijk nooit nodig heb. Ja, ik zie ze minder patrouilleren hier in de buurt. Dat de Zeeuwse politie niet op volle sterkte is, wordt ook op de werkvloer dagelijks ervaren. De werkdruk is hoog. En zo wordt die ook echt gevoeld door de mensen op straat. Daarom zijn we natuurlijk ook heel hard bezig om ervoor te zorgen om dat zo snel mogelijk recht te trekken. Tot 2024, 2025. Daar moeten we gewoon de rekening mee houden dat die werkdruk voor een deel ook blijft. Voorlopig is het dus nog even doorbijten voor het personeel, maar er komen betere tijden aan. Nu zitten er 80 op school, maar we zijn alweer bezig om weer nieuwe mensen natuurlijk binnen te halen. Dat zijn echt mensen met een Zeeuwse postcode en die komen in een van onze basiseenheden te werken. Milieudefensie roept de Zeeuwse chemiebedrijven Dow en Yara op om binnen 3 maanden met een concreet klimaatplan te komen. Gebeurt dat niet, dan stapt Milieudefensie naar de rechter. Volgens de milieuorganisatie is de uitstoot van de Nederlandse industrieën de afgelopen decennia niet gedaald, terwijl 30 jaar geleden al het eerste internationale klimaatakkoord is getekend.
Vrijdag, gisteren, dat was de dag dat alles nog dicht was. En hoewel de persconferentie natuurlijk pas om 7 uur 's avonds was, werden de nodige voorbereidingen al getroffen. Nu is er nog niemand te vinden in kapperszaak Wolter Vos in Middelburg. Maar als de zaak morgen weer open mag, zal het hier storm lopen. Want de telefoon staat rood gloeiend. We hebben een hele drukke planning. We staan echt heel vol, zowel hier als in Zoutelanden. En daar beginnen ze al om 6 uur. Toen uitlekte dat de kappers zaterdag zeer waarschijnlijk weer open mogen, was het een grote opluchting. We zijn gewoon heel lang dicht geweest, voor de 3e keer. En ik heb wel gemerkt dat deze 3e lockdown er wel heel hard ingehakt heeft. Ik denk voor heel veel ondernemers. De horeca mag niet open, maar doet het toch. 1 dag en de burgemeesters gedogen het. Maar of de eigenaar van wijnbar Vini in Goes er blij mee is? Ja, ik vind er natuurlijk helemaal niks aan. Weet je, het is een druppel op een gloeiende plaat. We moeten natuurlijk wel een statement maken. Ja, ik ben een wijnbar. Mensen gaan pas vanaf 1 uur of 3 gaan ze pas een wijntje nemen. Nou, dan moet ik het van 3 tot 5 moet ik het gaan verdienen. Dat hij morgenavond om 5 uur de deuren weer moet sluiten, blijft frustrerend. Ja, wat kan ik ermee? Ik kan er helemaal niks mee. Ik probeer positief te blijven. Maar het ondernemen begint me nou toch wel een beetje... Het lood zit in mijn schoenen, laat ik het zo maar zeggen. Volgens de gemeente Middelburg is er geen relatie tussen de dodelijke steekpartij van afgelopen weekend en de jarenlange problemen met jeugdcriminaliteit in de wijk Douwendalen. De gemeente stelde eind 2020 een noodplan op om de rust in de wijk terug te brengen, maar toch blijven er incidenten voorkomen. Ik denk niet dat het alleen de wijk Douwendalen is. Ik denk dat de jongeren aan zich zien we natuurlijk dat er heel veel wapenbezit onder jongeren is. En met name dat online pestgedrag, dat is niet alleen in Douwendalen, dat is denk ik in alle wijken zo. Alleen hier zitten heel veel jongeren. Die komen ook bij elkaar, die zoeken elkaar soms ook op. Maar het grote probleem met die grote groep die intimiderend en agressief was in de wijk, nou, die hebben we gelukkig kunnen onderscheppen. En daar gaat het gelukkig nu een stukje beter mee. Meneer Alberts, wat zou u zeggen tegen de jongeren die op dit moment aangeven: wij durven ons huis niet uit, want we zijn bang dat we in elkaar geslagen worden of neergestoken worden misschien wel? Nou, dat is absoluut een verschrikkelijk gevoel als je dat zou hebben. Dus dan zou ik zeggen van ga met elkaar in gesprek. Maar wellicht zoek ook de politie of een jongerenwerker op om daarover te gaan praten. Dat je een veilig gevoel kunt krijgen dat je wel op straat kunt. Want dat is natuurlijk een normale situatie en daar moeten we zo snel mogelijk naar terug. Overigens heeft de rechtercommissaris vrijdag bepaald dat 2 broers van 15 en 16 jaar 2 weken langer vast blijven zitten. Zij worden ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij de steekpartij waarbij de 15-jarige Tim om het leven kwam. Kasteel Westhoven in Oostkapelle is in de race voor de titel Allermooiste kasteel van Nederland. De AWB nomineerde 50 kastelen uit heel Nederland uit de middeleeuwen. Tot en met 6 maart kunt u ook nog op Westhoven stemmen via de website van de ANWB. En daarmee bent u weer helemaal op de hoogte. Op de hoogte blijven kan natuurlijk ook altijd via onze app en omroepzeeland.nl. Nog een hele fijne avond.